Goedemorgen allemaal. Welkom hier op de keuring bij Albert Lux. We hebben mooi weer vandaag. We hebben vandaag 27 paarden te keuren. Daarvan zijn er 5 veulens, 14 merries voor opname. Een groep van 7 stamboekmerries voor graadverhoging. En nog 1 veulenboekhengst. Mijn collega's vandaag zijn Johan van der Velde en Esther Reen. En dan mag het eerste veulen wel binnenkomen.
De uitslag van veulen nummer 1. Een veulen met veel rasuitstraling, een luxe hoogbenig veulen die ook veel front maakt. Is voldoende lang gelijnd in het lichaam, ook met voldoende lengte in het kruis. Heeft heel fijn beenwerk en is lang gekoot, iets recht in het achterbeen. In stap maakt hij voldoende ruimte. Zou iets krachtiger kunnen doorstappen. In de draf maakt dit veulen heel veel houding, heeft voldoende achterbeengebruik. Zou iets meer ruimte in het voorbeen kunnen maken. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie. The result of number 1. Colt, he's born 19 March. Good racial type, also a good conformation with a long croup. The legwork is clean. In walks he has sufficient long strides, and in trots he has a good uphill body posture and a good use of her hind leg. She gets a second premium.
De uitslag van veulen nummer 2. Veulen met voldoende ras, ook een voldoende edel hoofd. Die ook verticaal in de hals is, wel iets onderhals toont. Zou in de bovenlijn sterker kunnen, met name op het ruggedeelte. Heeft voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is droog, maar is heel erg gehoekt in het achterbeen. Is een veulen die zich in de beweging wel opwaardeert. Ze heeft een ruime en actieve stap. Maakt in draf veel houding en ook laat veel balans zien en souplesse. En vanwege de goede bewegingen krijgt dit veulen vandaag een tweede premie. The result of number 2, a colt. A colt with sufficient racial type, noble head, vertical neck. In the upper line she can be stronger. She has a sickle-hawked hind leg. The walk is strong and active, and in the trot she shows a lot of balance and suppleness. She gets a second premium.
De uitslag van nummer 3, het eerste merrieveulen van vandaag. Een veulen wat toch iets rijker in zijn rasuitstraling kan, ook iets verticaler in de hals kan zijn. Heeft een iets lang hoofd. Veulen mist ook iets de voorbeenlengte. Wel een veulen waar een goed schouder in ligt. In de bovenlijn zouden we hem liever iets sterker willen zien, voornamelijk op het lendengedeelte. Het beenwerk is droog, maar wel iets stijl gecoat in het achterbeen. In de stap laat hij wel voldoende ruimte zien, maar stapt zo nu en dan toch iets kort lang. In draf maakt het veulen voldoende houding, maar moet daarin meer kracht tonen. Dit veulen krijgt vandaag een derde premie. The result of number 3 is the first filly of this morning. Filly with sufficient racial type. She has a long but horizontal neck. She can be stronger in the upper line. She has a good shoulder. The leg work is clean. In the walk she shows sufficient long strides, but she can show more regularity. In the trot she has a good uphill posture, but she can show more power in her trot. She gets a third premium.
Veulen nummer 4 is een goed ontwikkeld veulen voor zijn leeftijd. Ook een evenredig gebouwd veulen met voldoende voorbeelengte. Veulen zou wel iets meer edelheid in zijn hoofd kunnen tonen. Heeft wel een hele lange verticale hals. Met een goede bovenlijn, ook veel lengte in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, ook verder correct gesteld. Veulen heeft een actieve en takmatige stap. In de draf maakt het veulen veel houding, legt het voorbeen ook goed uit. Heeft voldoende kracht in het achterbeen. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie. The result of number 4. It's a foal with a good development, also sufficient length in her forelegs. She can show more expression in her head, but has a long vertical neck, also a good top line and a long croup. The legwork is clean, the walk is active and regular, and in trot she shows a good use of her foreleg and sufficient power in her hind leg. She gets a second premium.
De uitslag van nummer 5, het laatste veulen van vandaag. Een veulen wat iets de langgelijndheid in het lijf mist. Een veulen wel met verder voldoende ras. Zou iets meer lengte in het voorbeen kunnen hebben. Veulen mist ook iets de halslengte. Heeft een wat zware hoofd-halsaansluiting. Wel een veulen waar een goed schouder in ligt. In de bovenlijn zouden we toch liever iets geslotener willen zien. Het beenwerk is verder van voldoende kwaliteit. Is wel iets stijl gecoat, ook in het voorbeen. In de stap is hij kort. Laat hij weinig lengte in de pas zien. Is ook iets afgepast in de stap. In de draf maakt dit veulen wel voldoende houding, maar mist daarbij de kracht en de souplesse. En zo nu en dan ook de tact. Dit veulen krijgt vandaag een derde premie. The result of number 5. It's the last fall this morning. She can be more long line. She has sufficient racial type. In her forelegs she can have more length. Her top line is weak. In the walk she is short and lacks length of strides. In the trot she lacks the suppleness and the power, and she trots in a high rhythm. This foal gets a third premium. Kom maar. Kom maar.
De uitslag van nummer 6. Een 5-jarige Mary die iets vroegrijp aandoet, die voldoende edel is in het hoofd. Die een zware hoofd-halsverbinding heeft, ook wat lengte in de hals mist. Is wel een Mary waar een goede schouder in ligt met veel lengte, ook een sterke bovenlijn. Mary is erg hellend in het kruis. Het beenwerk is voldoende droog met royale hoeven. In stap laat Mary een korte en gehaaste stap zien. Is rechtsvoor ook erg toontredend in het afloop van het voorbeen. En in de draf laat Mary eigenlijk geen tact zien, is niet gelijk in het voorbeen. Dus helaas kunnen we deze Mary vandaag niet opnemen in het stamboek. The result of number 6. Mare with sufficient racial type. She is heavy in her head-neck connection. She has a short neck, strong upper line and a sloping croup. The legwork is clean. In the walk she shows a high rhythm. She's short in the walk. She's also very much towing in her forelegs. And the trot is irregular, so today no acceptance in the start book for this mare.
Kom maar. Kom. De uitslag van rubriek 4 jaar en oudere Veulenboekmerries. We hebben nummer 7 en nummer 8 terug laten komen. Op de tweede plek geplaatst is nummer 7. 4-jarige merrie, een hele royale merrie met ook een goede rasuitstraling. Die misschien iets meer lengte in de nek kan hebben. Wel heel veel lengte in de hals heeft, ook lang gelijnd is. Merrie met een hele goede schouder. In de bovenlijn is hij sterk, heeft een voldoende lengte in het kruis, wel iets hellend in het kruis. Het beenwerk is hard en droog. Is iets hol in het voorbeen, zou ook iets royaler hoeven kunnen hebben. Een merrie met een hele goede stap, heel veel tact en ruimte, ook met een goede buiging in het achterbeen. Ook in draf loopt deze merrie opwaarts met veel balans en buiging. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een tweede premie. Ster tweede premie, sorry. Van harte gefeliciteerd. Dan op kop geplaatst in deze rubriek nummer 8. Een hele luxe, langgelijnde merrie die ook nog veel jeugd uitstraalt. Ook heel veel lengte in het voorbeen heeft. Een heel modern paard. Zou iets schuinere schouder kunnen hebben. Heeft een hele sterke bovenlijn. Ook veel lengte in het kruis. Het beenwerk is hard en droog. Ook deze merrie laat een goede stap zien. Ruim en taktmatig. Is ook correct in zijn bewegingsafloop voor. In draf laat deze merrie veel ruimte zien. Loopt daarbij iets op de voorhand, maar heeft wel goede buiging in het achterbeen. Ook deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een tweede premie. The result of number category 5. Number 7 is accepted in the startbook and declared star with a second premium. Also, number 8 is accepted in the startbook and declared star with a second premium.
Kom maar. Kom maar. Kom maar. Kom maar. Kom maar. Kom maar. Oh.
de uitslag van nummer 10, een 3-jarige merrie. Een grote ramige merrie die iets vroegrijp aandoet, ook iets opwaartser gebouwd kan zijn. Merrie is iets gerekt in het middenstuk. Heeft wel voldoende rasuitstraling, ook voldoende lengte in de hals ligt een goede schouder in. Merrie moet in de bovenlijn toch iets aangesloten zijn, met name op het ruggedeelte. Het beenwerk zou ook iets meer kwaliteit kunnen hebben. In stap is de merrie erg kort, zou daarin ook meer tact moeten laten zien. Ook de voorbeenafloop is toontredend. In draf laat deze merrie wel voldoende souplesse zien, legt het voorbeen ook ruim uit, maar zou het achterbeen actiever en met meer buiging onder de massa mogen zetten. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. The result of number 10, we accept her in the startbook without a premium.
zo. Oh. Goed zo. Hij stapt te krijgen in de andere begin moe, maar ik stap alleen maar.
De uitslag van nummer 13. Een merrie die iets rijker in zijn rasuitstraling kan, ook iets naar voren gebouwd heeft. Heeft wel een voldoende edel hoofd, ook voldoende lengte in de hals. Merrie heeft een steile schouder, heeft wel een sterke bovenlijn, is hellend in het kruis. In het beenwerk zou die meer kwaliteit kunnen tonen, is ook iets stijl gecoat. En de stap maakt hij voldoende ruimte, maar mist, nee, niet voldoende ruimte. Hij is kort en mist daarbij de kracht. In draf maakt hij wel voldoende ruimte, maar zou opwaartser mogen lopen en ook krachtiger in het achterbeen kunnen zijn. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. The result of number 13 is accepted in the startbook without a premium.
De uitslag van nummer 14. Een iets neerwaarts gebouwde merrie met voldoende rasuitstraling. Is iets stijl in de schouder, heeft een goede gesloten bovenlijn, erg hellend in het kruis. Het beenwerk zou toch iets meer kwaliteit kunnen uitstralen. We kunnen deze merrie helaas vandaag niet opnemen in het stamboek vanwege onregelmatigheid in de stap en in de draf. The result of number 14, we cannot accept her in the stud book because of irregularity in the walk and the trot.
De uitslag van rubriek 6a. We hadden in eerste instantie 3 merries terug laten komen. Nummer 11 liep op de derde plek. Die is teruggekomen om toch nog even extra rond te stappen. Om te kijken of hij takmatig in de stap werd. Dat werd hij helaas niet. Dus die hebben we er nu ook weer uitgestuurd. Nummer 11 is wel opgenomen in het stamboek zonder premie. Ik zal de merrie toch nog kort even toelichten. Een jeugdige merrie die voldoende lang gelijnd is. Ook met een lange hals, lichte hoofd-halsaansluiting, hele goede schouder. Ook een correcte voorbeenlengte. Is voldoende in de bovenlijn, heeft wel een iets hellend kruis. Had fijn en hard, hard beenwerk, royale hoeven. In de stap mist hij toch de takt. Trekt zo nu en dan ook iets op rechts. In de draf is hij wel ruim en laat hij voldoende buiging zien. Maar vanwege het niet takmatig zijn in de stap wordt hij wel opgenomen in het stamboek, maar wel zonder premie. Dan hebben we deze 2 merries terug. Die zijn ook premiewaardig. Op de tweede plek in deze rubriek staat nummer 9. Een merrie met veel rasuitstraling, die wel iets gelijnder in het lichaam kan zijn. Merrie met veel behang, wel iets zwaar in de hoofd-halsaansluiting. Heeft een verticale hals met voldoende lengte. Is iets steil in de schouder, heeft een voldoende bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. In het beenwerk is hij hard, maar heeft wel een lang en iets gehoekt achterbeen. In de stap is hij kort, zou ook het voorbeen verder kunnen wegzetten. In draf toont deze merrie voldoende ruimte in de pas, maar draaft daarbij iets op de voorhand. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 12 is op kop geplaatst in deze rubriek. Een grootramige merrie die wel iets vroegrijp aandoet voor zijn leeftijd. Met voldoende ras, veel behang. Merrie is iets neerwaarts gebouwd, heeft heel veel lengte in de hals. Heeft een voldoende bovenlijn. Kan iets meer kwaliteit in het beenwerk tonen. Heeft wel royale hoeven. In de stap is hij voldoende ruim, maar zou iets actiever door kunnen treden. Is in zijn voorbeenafloop correct. In draf laat hij wel veel ruimte zien, maar mist daarbij wat de oprichting en de balans. Ook deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. The results of this group. Number 9 and number 12 are accepted in the stud book with a third premium, and number 11 is accepted in the stud book without a premium. We krijgen nu de ereronde van nummer 9 en 12 en daarna houden we een korte pauze en gaan we verder met nummer 13, of nummer 15.
De uitslag van nummer 18. Een hele grote ramige merrie. Merrie met een schofthoogte van 1,75 meter. Merrie die in de bouw wel in verhoudingen is. Heeft een lange hals, goed schouder. Is ook voldoende opwaarts gebouwd. Ook een voldoende sterke bovenlijn. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Is wel iets gehoekt in het achterbeen. In de draf laat de merrie voldoende ruimte zien, maar mist daarbij ook nog iets de kracht. Maar in stap, we hebben hem een mooi poosje door laten stappen om echt te kijken wat hij doet in stap. Maar we zien toch onregelmatigheid in de stap en vanwege die onregelmatigheid kunnen we vandaag deze merrie niet opnemen in het stamboek. The result of number 18 is not accepted in the startbook because of irregularity in the walk.
Hij is schouder blijven. Nee, achter blijven. De uitslag van rubriek 6b, een rubriek met de 3-jarige Veulenboek-merries. Als vierde geplaatst nummer 19. Merrie met veel rasuitstraling, ook veel front, verticaal in de hals. Een merrie met ook een goede voorbeenlengte en een lichte hoofd-halsaansluiting. Merrie zou in de bovenlijn wel iets sterker kunnen, met name op het lendengedeelte. Heeft voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, maar hij is extreem gehoekt in het achterbeen. Ook iets grof op de reepbenen. In de stap laat hij voldoende ruimte en tact zien. Hetzelfde zien we in het draf ook. Wel voldoende ruimte, ook voldoende souplesse. Zou het voorbeen in de draf nog iets meer uit kunnen leggen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Voor een hogere primering is de gehoektheid in het achterbeen te erg. Dan op de 3e plek geplaatst een merrie die voldoende langgelijndheid laat zien. Wel iets neerwaarts in zijn bouw is, ook wat voorbeenlengte mist. Merrie die ook iets vroegrijp aandoet voor zijn leeftijd. Voldoende lengte in de hals. Iets stijl in de schouder. Ook deze merrie zou in de bovenlijn iets sterker kunnen. En dan op het ruggedeelte. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit kunnen tonen. Is verder wel correct gesteld. De stap is voldoende ruim en taktmatig, maar mist iets de activiteit. Is zijn bewegingsafloop voor correct. De draf heeft hij voldoende ruimte, maar mist daarbij wat de kracht en de balans. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Als tweede geplaatst in de rubriek nummer 17. Een merrie die nog heel jeugdig aandoet. Die veel rasuitstraling heeft, ook een edel hoofd, voldoende voorbeenlengte, ook een sterke bovenlijn heeft met voldoende lengte in het kruis. Heeft erg veel kwaliteit in het beenwerk, zou wel iets royalere hoeven kunnen hebben. De stap is taktmatig en actief, is wel in het voorbeen iets Frans in zijn voorbeenafloop. In de draf laat hij veel ruimte en veel souplesse zien.
Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een tweede premie. En op kop geplaatst in deze rubriek nummer 16. Merrie die iets vroegrijp en iets beknopt nog aandoet. Mist ook iets de rek in het lijf. Heeft wel voldoende verticale hals. Ook een goede schouderlicht erin. Is voldoende in de bovenlijn. Het kruis is wel iets hellend. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Is verder ook correct gesteld. In stap is hij voldoende ruim, maar zou iets actiever door mogen stappen. Dit is een merrie die zich in draf heel erg opwaardeert. Die een opwaartse draf laat zien met veel kracht, goed achterbeengebruik en veel balans. Ook deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd. The results of this category, number 15 is accepted in the studbook and with a third premium. Number 16 is accepted in the studbook and declared star with a second premium. Also a star declaration for number 17. Number 18 is not accepted in the studbook because of irregularity in the walk. And number 19 is accepted in the studbook with a third premium.
De uitslag van nummer 22. En een merrie die toch de rasuitstraling wat mist. Dat komt ook door de horizontale gestelde hals. Heeft iets een lang hoofd, mist ook wat behang. Een merrie met in de bouw voldoende voorbeenlengte. Iets stijl in het schouder. Heeft een hele strakke bovenlijn. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Dus zou iets royalere hoeven kunnen hebben. In stap maakt hij wel voldoende ruimte, maar zou actiever door moeten treden. In draf zien we dat deze merrie het voorbeen heel weinig uitlegt. Ook heel veel kracht mist in het achterbeen. Deze merrie blijft vandaag stamboek zonder premie. The result of number 22. It's already a studbook mare, but no premium for her today.
De uitslag van nummer 23. Een merrie met voldoende rasuitstraling die de jeugd iets mist. Heeft een edel hoofd, iets zware hals. Merrie heeft een hele goede royale schouder. In de bovenlijn is hij iets gezonken, met name op het ruggedeelte. Merrie met een heel erg hellend kruis. Merrie heeft droog beenwerk. In stap laat de merrie voldoende tact zien, maar hij zou iets krachtiger door kunnen stappen. In draf zien we dat deze merrie toch heel kort is. Ook de tact mist, het lichaamsgebruik mist. Vandaag blijft deze merrie stamboek zonder premie. Result of number 23. She's already startbook, but with no premium today.
De uitslag van nummer 25. Mary die de rijke rasuitstraling wat mist. Wat voornamelijk komt door een horizontale en rechte hals. Mary die voldoende horizontaal gebouwd is. Wel met een heel steil schouder. Ook een heel hellend kruis. Mary moet in beenwerken duidelijk meer kwaliteit tonen. In stap is hij kort en mist hij kracht. En in draf is hij op dit moment mist hij de regelmaat. Dus helaas kunnen we deze Mary vandaag niet primeren. The result of number 25. She gets no premium today. No premium for this mare today because of irregularity in the trot.
Hierbij de uitslag van rubriek 7, 4 jaar en oudere stamboekmerries. 4 merries terug voor primering. Op de 4e plek is nummer 26. Nummer 26 is een langgelijnde merrie met voldoende rasuitstraling, met veel lengte in de hals, ook een sterke bovenlijn. Merrie mist wat de lengte in het kruis. Beenwerk is van voldoende kwaliteit, is iets gehoekt. In stap doet hij iets zwaarmoedig aan, zou iets actiever door kunnen stappen. In de draf loopt hij iets uit elkaar, laat weinig ruggebruik en weinig souplesse zien. Zou ook iets opwaartser kunnen lopen met een iets wat krachtiger achterbeen. Deze merrie krijgt vandaag een 3e premie. Op de 3e plek nummer 21, merrie met veel statuur, ook veel rasuitstraling. Merrie waar veel behang op zit met een heel erg edel hoofd. Is ook licht in zijn hoofd-halsaansluiting. Heeft een voldoende sterke bovenlijn, is toch wel iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, is verder correct gesteld. In stap stapt hij voldoende ruim, maar mist toch ook iets de kracht. Is in het voorbeenafloop iets toontredend. Deze merrie mist in de draf ook het lichaamsgebruik, het ruggebruik. Zou ook iets krachtiger in het achterbeen door kunnen treden. Ook deze merrie krijgt vandaag een 3e premie. Op de 2e plek nummer 24, merrie die iets vroegrijp aandoet, is voor de rest evenredig gebouwd, verticaal in de hals. Zou in de voorbeenlengte wel iets meer lengte kunnen laten zien. Is in de bovenlijn zou die iets sterker kunnen, met name op het ruggedeelte. Wel voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Zou in de hoeven wel iets royaler kunnen zijn. Merrie laat een draf zien die voldoende ruim is, maar iets op de voorhand, ook iets achterbeengebruik mist. Merrie heeft een hele goede stap met een goede tact en ruimte. Is in zijn voorbeenafloop iets toontredend. Ook deze merrie krijgt vandaag een 3e premie. Dan op kop geplaatst in deze rubriek een 8-jarige merrie die voldoende jeugduitstraling nog heeft. Ook een royale merrie die ook een goede rasuitstraling heeft. Is licht in zijn hoofd-halsverbinding. Heeft een lange verticale hals en een hele goede schouder. Met een voldoende bovenlijn. Merrie is wel iets hellend in het kruis. Het beenwerk is voor de leeftijd van hele goede kwaliteit. Zou iets royaler in de hoeven kunnen. Dit is een merrie met een hele goede stap, een ruime en taktmatige en actieve stap. In de draf maakt hij voldoende ruimte, heeft ook voldoende buiging in het achterbeen. En vandaag, mede door zijn goede stap, sterk verklaard met een 2e premie. Eigenaar gefeliciteerd. The result of category number 7, 4-year and older stadboekmares. Number 20 is declared a star with a 2nd premium. 21 is already studbook, but now she deserves a 3rd premium. Number 22, no premium for today. Number 23, also no premium. Number 24, a 3rd premium. 25, no premium today, and 26, a 3rd premium.
Het laatste paard van deze keuring, nummer 27, een veulenboekhengst voor eventueel sterfverklaring. Een hengst met voldoende rasuitstraling, edel hoofd, ook veel front met een lange hals. Die in de bouw toch wel iets langgeleider mag zijn. Wel met een voldoende bovenlijn, maar een erg hellend kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, maar is wel erg gehoekt in het achterbeen. Zowel in de stap als de draf laat deze hengst heel weinig ruggebruik en lichaamsgebruik zien. De stap is daarbij ook nog iets gehaast en kort. In de draf wel voldoende opwaarts, ook legt het voorbeen ook goed uit. Ook wel voldoende buiging in het achterbeen, maar zou meer ruggebruik kunnen tonen. Deze hengst wordt vandaag niet sterfverklaard. This is a stallion for star declaration number 27. He's not declared star. Hiermee zijn we aan het einde van de keuring gekomen. Ik wil de familie Luxe bedanken voor de gastvrijheid. We hebben onder heel plezierige omstandigheden kunnen keuren. Ik wil mijn collega's Johan van der Velde en Esther Reen ook bedanken voor de samenwerking. En tot ziens op de volgende locatiekeuring. Thank you for watching the live stream, and we hope to see you on the next keuring. I don't know what date, but we hope to see you again.